Het bedrijf is opgericht in 1911 door mijn opa. Mijn opa was smid en hij deed alle handelingen die een smid doet in een dorp. En mijn vader die heeft de zaak van hem overgenomen en die heeft hier in 1950 een industrieel bedrijf opgericht. Wat zich hele lange tijd heeft bezig gehouden met verwarmingstechnologie en stoomtechnologie. En in de jaren 70 zijn wij begonnen met een nieuwe tak van sport, dat was milieutechnologie. En uiteindelijk is die uitgekomen in een specialisatie voor het ontwerpen en bouwen van machines voor het vernietigen van bankbiljetten en munten voor centrale banken in de hele wereld. Er zijn steeds meer bedrijven, overheidsinstanties die behoefte hebben aan een 100% betrouwbare manier om van hun documenten af te komen. Schandalen zoals de recente geschiedenis van Wikipedia etc. tonen aan dat er een markt is voor het vernietigen van zeer vertrouwelijke documenten. Via een toevoerband worden ofwel bankbiljetten ofwel documenten in een vernietigingsproces geleid. Dat bestaat uit een aantal fasen, dat noemen wij een pre-crushing fase. Dan wordt het in grotere stukken gehakt en dan wordt in een granulator als tweede fase in kleinere stukjes fijn gemalen. Dan vallen de stukjes door een zeef en die worden dan door een systeem van luchttransport gevoerd naar de machine die u achter mij ziet. En daar worden ze gebriqueteerd. En briqueteren betekent dat de restdelen van het document of het bankbiljet worden samengeperst in een briquet. De ene klant verkoopt het product aan verbrandingsinstallaties om energie op te wekken. De andere klant levert het aan kunstenaars die er mooie producten van maken. Een derde klant gebruikt het voor landfilling, dus om land op te vullen waarop weer gebouwd gaat worden. Dus het varieert van klant tot klant en van land tot land. Custos Engineering wil groeien in de klassieke business van het vernietigen van bankbiljetten. En dat zullen we doen door het toevoegen van nieuwe functionaliteit aan onze machines. We gaan ook fors investeren in research and development en in onze samenwerkingsverbanden met externe partijen. Maar we willen ook groeien in nieuwe markten. Bijvoorbeeld de markt voor documentvernietiging, die staat nog in de kinderschoenen. En daar zullen we ook door middel van het investeren in research and development en het investeren in onze verkoopkracht wereldwijd flinke stappen maken naar de toekomst toe. We leveren machines in verschillende markten. Naast de centrale bankwereld leveren we ook machines voor bijvoorbeeld koffierecycling. Of leveren we machines voor het vernietigen van geheime documenten. Afhankelijk daarvan heb je uiteraard het bijbehorende product. En qua capaciteit ligt het gewoon aan wat de klant inderdaad in de scope of supply heeft omschreven wat voor producten dat hij nodig heeft. Valkuilen in de export die zijn er overal op allerlei gebieden, maar die probeer je als bedrijf zo goed mogelijk af te dekken. Financieel, juridisch gezien. En daar hebben we ook experts voor in huis die daar ons in adviseren. Dus die valkuilen die zijn redelijk goed afgedekt. Het zijn met name de echte valkuilen van het zaken doen wereldwijd in verschillende landen, verschillende culturen, verschillende mensen. In de laatste 25 jaar is Custos Engineering uitgegroeid tot een internationale speler, met 74 mensen op de loonlijst. Het Venlose bedrijf leeft bijna volledig van de export. Actief in 70 landen, met eigen kantoren in India, de Verenigde Staten, Kenia en Rusland. Door het ontwikkelen van nieuwe producten en het verder ontwikkelen van nieuwe markten realiseert het bedrijf een bestendige groei als niche-speler in een wereldwijde markt. Aldus de jury van de Limburg Export Award. Nou, ik denk dat de export in ons bloed zit. Het zit in dit bedrijf verankerd. We worden ook wereldwijd enorm gerespecteerd door onze klanten. Die goede feedback geven over onze performance. Wereldwijd, dat zijn we goed en ik zie dat ook niet als een afnemende zaak. Dus wij zullen wellicht altijd op rond die 99% export blijven hangen.